naar Frans-Guyana, naar Holland konde, naar Frankrijk, Zweden, België, odi van moesten die manting. Dit is Genoviënt, mina Obiama Genoviënt. Het programma Koken naar Wissel gaat vandaag ook niet door wegens de tjunso wansan. Ette aan de biki maat. Tupat dema, via ma tjunso of tapa ma even en ama op een soort feest dat ik was aan denen en ama ready ette. Wegens daarom het programma Koken naar Wissel nego door het idee. Maar volgende week ben ik helemaal 100%, want ik denk dat ik alles aan het boom en aan mij dat ik dresi boom, maar passie en we zouden de bakken trouwens naar het programma Koken naar Wissel. Mine siki na aiwa apon chinsa ete wan vier in maar ego sami want ego no sorry voor a date de maar misa de baka trawiki baka na programa kofra wisani en ik was aan de misa sema bosko buko maar share program voor me en if I was aan voor sen kojimuka seni minoman tak furu wan solisi met apa ai release one day voor pot adressi in dat me god don maar ik was aan de ook kan zijn voice call maar bel minoman tek telefoon en minoman doen het in een kogel kisidisi want me moest concentreren tapo if me do asalati en if I siki anoma verstaan. En dat we tegen Brazilië zetten pas zo'n maand editie als de bakana zo de breekte op 25 september 2022. Ik ben Genoviënt, op Yama Genoviënt, we gaan tegen een bonde, te kote kwa bonde, een bonde te een bakana pode. En dan spiki van totaal, spiki na mama voor op ja. En ulobos schrijven voor brieven schrijven en om artje na oostrijven sa oostje tegen adat we voor de Brazilië adat we tegen tapa bakana die zo de maand editie zo de breekte zo de editie mensen. Abu Brazisa, goeiedag, goeiemiddag, odi.